Er wordt nu nog druk gerepeteerd in de Geerteskerk in Kloetingen. En dat gebeurt allemaal voor het concert van vanavond. Bach en zijn erfenis door het Zeeuws Vocaal Ensemble. En er is ook een speciale gast bij, namelijk componist Daan Manneke. En hij viert zijn 75ste verjaardag. Hij is wellicht wel de grootste koorcomponist in Nederland. En wij voeren ook een werk van hem uit. Een van zijn eerste werken die hij schreef voor koor. En daarnaast speelt Bram Beekman, de organist, een werk van hem. Ja, het is erg leuk dat hij hier vanavond ook is om er wat over te vertellen. Hoe is het voor een componist om te luisteren naar werk wat wordt uitgevoerd door anderen? Het boeiendst van al, want nu moet ik afwachten wat iemand anders met zo'n stuk doet. En het is eigenlijk spannender dan wanneer ik alles ga repeteren en zeggen van zus of zo moet het. Het is aanpoten. Van het een naar het andere, even koffie drinken en dan weer verder met deze componist en dan die componist. Naar boven lopen, beneden op het kistorgel. Het is goed voor mijn lijntje. En heeft u er vertrouwen in dat het vanavond helemaal goed gaat komen? Ja, daar heb ik vertrouwen in. Jawel. Ja, het is een uitmuntend koor en een fantastische dirigent. Dat heb ik nu al gezien. Ik heb er nog nooit eerder mee samengewerkt, maar dat bevalt prima. Vanavond Bach en zijn erfenis. Wat kan het publiek ervan verwachten? Uiteraard Bach, maar ook de voorlopers van Bach. Dus mensen waarvan Bach zelf heeft geleerd of mensen die invloed hebben gehad op Bach. Dat hebben we over Schütz en Buxtehude. Maar juist ook de mensen die in Bachs stijl hebben gecomponeerd later. Of componisten die Bach als voorbeeld hebben genomen in hun lespraktijk. Zowel in de 19e als in de 20e eeuw. Ja, ik verwacht in ieder geval, ik hoop heel erg dat het druk gaat worden en dat de kerk vol zit. En dat mensen echt geraakt worden door de muziek. Want het is hele muziek waar echt wel een bepaalde sfeer natuurlijk hoort, ook bij de tijd van het jaar. En ik hoop dat we dat ook echt over kunnen brengen met de muziek die we zingen. Bijzonder was het voor u vanavond om hier aanwezig te zijn? Ik had er geen echte hoogte van dat het zo'n mooi uitgebalanceerd, zo'n rijk vocaal ensemble is. Het is een parel voor de provincie. En rond Bram Beekman is het zo in orde. En denk ik, dit is zo professioneel. Dus daar is eigenlijk, je zou kunnen zeggen, daar is de nieuwsgierigheid niet zo direct aan de orde, omdat het al zo bij voorbaat zo helemaal in orde is. Maar dan is het instrument weer boeiend, het publiek wat erop reageert, heel stil is en heel aandachtig. Ik ben hier heel dichtbij geboren. Ik heb hier heel veel voetstappen staan. Ik ben ooit bij Adriaan Kousenmaker in de leer geweest in de Goesekerk. Ik heb hier veel orgelconcerten gegeven in mijn tijd, in deze ruimte zelf, dus toen ik nog een jong persoon was. En dan dat het koor hier zingt en dat ze dus zin hadden om dat zeer vroege stuk van mij uit te voeren. Wat ook weer hier in deze buurt ontstaan is, dat zijn dingen die echt cadeau zijn. Tot slot, dit was allemaal ter ere van uw 75ste verjaardag. Met wat voor gevoel rijdt u zo dadelijk naar huis? Nou, wel heel gelukkig. Fijne mensen ontmoet, goodwill, een heel fijn muzikaal gezelschap.